Goeiedag dames en heren, dit is de eerste aflevering van Helemaal Los op weg naar het tweede concert. Op 26 november is het zoiets. En vandaag is eigenlijk de startfase, want de jongens hebben vandaag een interview, een presentatie-interview bij Radio Maastricht. En ze zitten er klaar voor, ze zitten vol in het interview en maken bekend wat de plannen zien, zeg maar, voor het komend seizoen. Want we gaan weer een geweldig seizoen tegemoet van Helemaal Los op weg naar 26 november. Een geweldig concert met Erik Kruts, Erik Gele en Ludie van Dijk. Het wordt weer een feestje. En de komende weken, de komende maanden, moet ik zeggen, gewoon voor u weer laten zien de voorbereidingen op weg naar dat concert. Ik zou zeggen, kijk even met de smet. Ja. En we waren dus inderdaad al hier een flauwekul opmaken met de heren. Heren, welkom in dit programma. Je hebt 5 minuten de tijd om te vertellen wat je ziet. En wat je komt doen. 5 minuten. Ik ga nog even dat tuurtje nog beter dan niks te zeggen. Ja, dan mogen we het pas opensnijden als je weg mag. Ze hebben niks gegeten daar. Nee, natuurlijk niet. Dat is juist nog al. Maar dat is een groei met poel. We hadden het over meneer Van Dijk. Die wil eens een groei met poel. En daarna de show zijn, want ik geloof dat hij zo zwakker is. Want hij denkt bij zijn eigen, want ik woon even vlakbij. Dus kijk je later toe eens vertrekken. Er wordt dus ook het eerste nee. En komt hij van de camping af? Of? Nee, ik kom van toe zo. Oh, dat komt zo van toe zo. In ieder geval de hier helemaal los. Nieuw CD gemaakt. Ja. Goed. Eerste CD? Nee, de tweede dan. Ja, single. Die We vraag hebben goed. een single gebakken. Nu brengen we eerder met 4 strijks op. Ja. Maar in ieder geval, helemaal los. Heb je gehuurd? Heb je nou nu Nee, ik ga dat heb je gehuurd. Eerst maar wie ons begon, dus helemaal los. We zien die man geen bronnen. Wie zit er daar opgekomen? Wie zit er daar opgekomen, jongens? Op helemaal los. Ja. Vertel het. Weer Erik natuurlijk. Ja. Dan was hij weer op vervelen. Nou, dan was ik. Dat is natuurlijk een eenmanshow, hè? Wie was er vervelend? Erik. Die lag weer op de baan zeker met de Ja, dan was je met Kroes, dus dan denk ik, ach ja, dan gaan we maar het zingen. Dus dan dus even bellen wie met wil doen. Voor weer onze ingeving, ja. En had zich daarbij bepaalde stummen in de kop om dat te doen? Ja, Of sekste van... Precies zo van die invloed maken. Dus vandaar dat er van 5 kanten eigenlijk al die ideeën. Dat is enorm interessant. Ja. God, dat ligt me inderdaad. Kijk, dat is nu wel een vertellen, dat is een gedachte. Wie wist dat om die week gekomen? Ja, die valt me ook wel. Ja, die gedachte. Die komen eens tegen op milieukolom. Dat is wel die eerste die het bak. Milieukolom? Wat die eerste al. Wat doe je dan? Als je deze op weg goeie. Het moest er geen serieus zien. Nee. Vanmiddag was het serieus. Nee, maar even wel, er staat ook wel even, ze waren natuurlijk of van oorsprong was het een initiatief van Erik. Dus dat van Erik geven. Dus daar is, daar is in ieder geval, daar is Engel mee begonnen, hè Erik. Daar heeft het toch serieus moeten zien. Even dat toch serieus moeten zien. Ja, het waren dus, daar is het mee begonnen, daar heeft dus ook eigenlijk gebeld en gezegd van, ja, het duurt niet lang, dat duurt niet lang, het serieus, ik hou er niet lang voor om. Het is jammer dat we nog geen live camera hebben. Soms misschien 2. Zal we er even gaan luisteren naar Laten we beginnen. Laat het feest beginnen. Mensen, tobak, dat zit heen. Tobak. Wat staat er? Tobak of niet? Goed. Allemaal nog jij. Ja, maar ik wou het even weten. Wat is eigenlijk het favoriete nummer wat je daarop hebt staan? Ja, dan moeten we nog uitkomen. Dan moeten ze nu nog uitkomen. Nou, ik zal er even de CD voorleggen, dan heb je ons even gekeken. Oh, ik moet die zeggen, ik vind het een prachtig huisje. Ja, in het zwart. Ja, dat bedoel ik. Heb je dat in het zwart opgenomen? Is dat in het zwart gemaakt of opgenomen of... We doen niks wat. Nee, maar wat is nu, wat vind je... Wat is het leukste dan? Wat vind je nu? Ja, dan moest alle drie. Laten we het zo zeggen, welk is nu het favoriete nummer wat hij opzet van iedereen? Ja, nogmaals, we moeten erachter komen. We hebben nog niet live gezongen. Meestal als ze live een nummer live zingt, Ja, dan merk je dan al de het leuk. publiek wat meestal lief. Al de attributen die ze dan de buurt goeie merken, wie komen leggen natuurlijk het nummer is. Maar ja, dan kan die luisteren ook zien. Die is toch wel de matten erbij, ja? Je komt het vanmiddag voor de buurt. Dus vanmiddag merken van dat is natuurlijk een ervaring optreden wie de buurt moet zien. Dus dan weer voor wie populair is. Ik heb nog een keer zo overriepen tomaten storen. Laten we er één ding,
Voor wel eerst wel eens weten, en de brengt nu op een gegeven moment brengt ze een nieuwe CD uit. En dan plakt ze dus een ganse concert aan was. Nee, dat huurt gewoon bij, hè. Dat is gewoon ND. Ja, dat is een project. Dus, je moet helemaal los en niet zien als een formatie eigenlijk. Nee, wacht even, een project. Ja, even nu leggen. Erik, wat nu even nu leggen. ja, ik denk dat toch voor zo'n tijd niet meer. Nee, dat is Het is een project, had ik begrepen. Nou, niet echt een project. Want project dat is weer gaan schillen, dat is weer anders. Daar kunnen we vertalen over hebben. Maar helemaal los, dat is gewoon het is een concert. Je moet een beetje denken aan de toppers van Nederland, zal ik maar zeggen. Ja. Alleen dan weer in Maastricht. En de toppers van Limburg hebben we de toppers van Ja, maar pas op, dat staat ook wel los van elkaar. Ik bedoel, we zien geen formatie wat iedere week op de bühne gaat staan. Dat doen we dus niet. We werken echt naar dat concert toe en dan proberen we gewoon ieder jaar te horen. Van Jeff erbij, Jeff zwak halen. Jeff zwak halen. Dit is de projectmanager van het project. Van het project, maar dan wat voor wel even uitleggen wat Chef voor ons betekent eigenlijk. Chef is eigenlijk de man wat eigenlijk bij helemaal los huurt. We hebben vorig jaar over een ganse reeks filmpjes gemaakt. Kom op. Het wil je filmpleuk, dus En ik heb een jaar nog probeerde ik in Brazilië te zien samen met mijn vrouw Bianca en een hele goede kameraad Roy en Michel. En we zien dat bij wijze van spreken en ik hier op vakantie geweest om even bij te komen. Maar ja, welzijnswerk zit in mijn bloed, want dat ben ik van origine van beroep. En ik ben daar in contact gekomen met een dorpje Pedra da Boca. Dat is echt een bergdorpje ten noorden van Natal in Noord-Brazilië. En ja, dat was kansloos voor die lui daar. Want ze hadden eigenlijk heel veel jongeren en geen toekomst. En we hebben daar een ranch laten bouwen. Als het ware in jongeren in die ranch zeg maar worden opgeleid in de agrarische sector tot boer, want daar ligt voor de lui in Brazilië de toekomst. En daarneven hebben we een zona Noord, dat is een sloppenweek in Natal, een hele drukke stad ten noorden van Brazilië. We hebben voor een soort van meetsgeschaal laten opzetten, dat was er al, maar dat hebben we voor, zeg maar, nog sterker gemaakt, met georganiseerd. En dan worden meisjes in ieder geval opgevangen, opgeleid, kregen Engelse les om in toerisme te kunnen gaan werken, maar ook om met prostitutie tegen te gaan, want dat is in Brazilië heel goed. En om die mensen te helpen op een betere toekomst ben ik samen met Roy, Michel en Bianca aan de slag gegaan om eigenlijk dus vakantie in te leveren en daar een week of 4 tot 6 te gaan werken met die lui. Dus dan krijg je dus steun van dit illustere drijftaal. Ja. Is er ook nog op een andere manier tot steun krijgt van andere groeperingen, van andere dingen op motiveren, als we een keer een oproep doen van... nou, heel graag natuurlijk. Nou, dan komt we dat dadelijk eens even bij deze komt we dat eens even doen. Ik pak Enrico Maas, pak ik erbij. Wat een hit, ja. Wat een hit. Vul het. Zo staat er even de kom. Geweldig. Echt geweldig. Dus jij gaat zo meteen optreden op de braderij? Ik wil naar dat Dalf. Ik wil nog wel even weten hoe dat concert gaat plaatsvinden. Oh ja. Het is misschien wel een beetje leuk zitten. Ik vind het dus wel leuk dat we een sticker krijgen, maar dat hebben wij er niet op. Ja, dan staat een verwijzing naar de site. Maar in ieder geval, het gaat allemaal gebeuren in de platte zol. Ah, oké. Dus voor ons nog het groenste. Hoe laat moeten we dan nou aanwezig zien? Hoe laat moeten we dan aanwezig zien? Vanaf €700 weer open, nou, dat is een beetje hetzelfde systeem als Ik zou zeggen hier heel veel succes. Ja. Hartstikke bedankt. En alles wat je nog gaat doen, met het groot doel. Heel veel succes met dat concert. Dankjewel. Chef, veel zal het die straks ook nog wel eens op 8 mei in Paken lanceren. Ja, het is ook fantastisch. Ja, ik vind het een goede instelling. Middag is goed. Ja, nee, dan ben ik gewoon een luisteren. Nu hoor ik weer dat als ik het geef, dan is iedereen, dat ga je dan even aan.
Dat is dan toch weer minder, hè? Hoe zit die Henk? Hoe zit die Nu ben ik echt gewoon naar de tijd aan Uusteren. En dan huur ik weer. Dat ik in een nijen ben, dan kunnen we dus op neer, hè? Dan kunnen we dus weer op neer, hè? Week getrakteerd. Dat is een vervelende vraag. Erik heeft getrakteerd. Ik zou ook best wel trakteren. Maar dat lukt niet helemaal vandaag. We hebben een geweldig interview gegeven. Ik ben wel trouwens hier blij dat ik mijn project... De neus op, op de neus. Vraag op de kokkel. Dat je mijn project gaat steunen. Dan maak ik je stof bedankt. Het is wel, de eerste aflevering is wel heel complimenteus, vind ik. Dat belooft heel goed. Het al die eerste net te zien, denk ik. Wieso? Nee. Complimenteus niet Het is normaal. wel leuk dat er een leesje schrijft over mij, maar dat ik daar meteen over mijn nijigheid gaat. Wat niet eenvoudig, wat niet eenvoudig. Je kunt natuurlijk in een tekst niet alles zeggen wat ze wilt zeggen. Hè. Ik heb nog nooit zo'n tekst zo snel afgekregen. Wat ook lastig zoeken dan de juiste woorden. Nou, dat kan gezellig worden, dames en heren. Vanmiddag gaat je naar Daalhof. Ja. Dus dat wordt een feest. Ja. Gaat je echt weer presenteren. Met de nieuwe nummers. Ja. Eigenlijk is het een soort van kleine cd-presentatie, kun je het zien. Ja. Dus straks ga ik met ze met. En in de tweede aflevering, dan ziet je eigenlijk wat voor feestje dat het geworden is in Daalhof. Dus ik zou zeggen, blijf kijken. Ja, nee, blijf kijken, maar dan moet je gewoon de hele week zitten wachten. Maar volgende week zien we weer terug of zo. Of over 1,5 week. Of volgende maand. Of vergeet maar. In ieder geval, tot de volgende keer. Ik kan hem aanlullen. Ik kan hem aanlullen.